Een Ierlien, wie is er maar een gewoon dorp. Met gewone mensen, met gewone modale inkomens. Ja, ze hier vanzelfs Duitsen, maar ook dat wie daar al gauw gewoon. En doe verhoren dat al hier op 1 januari. Doet de grootste postcode kanjer eervoel. Haast 54 miljoen euro. Water verdeeld over de inwoners van het dorp. En in de documentaire Jestemar liet Johanna Brinkman zien wat die miljoen bij een dorp doggen. En hier vervolgens ook een lang Johan de Haan. Een van de grote winnaars. Johan, welkom bij de trouwens. Mijn ouders dan, ja. Die hadden... Die ouders, ja, dat zoek ik steeds. Die hebben een grote prijs pakt. Van hoeveel miljoen? Ja, bijna 18. Haast 18 miljoen, ja. En nou, Johanna die had toch van ik moet je hem volgen. Wie je hem al hier wel de kleer van? Omdat nou in eerste instantie zie mijn ouders die wonen meer in beeld. Die had ook iets van, ja, waarom zou je dat doen? Van mij weer dat eigenlijk ook wel wat zaak. Ik moest er al even nog nadenken. Al en ja, goed. Mijn leven draaide altijd om mijn muziek. Dus ja, waar weet, ken ik nog wat leuks mee uithalen, wist. Kan ook wat publiciteit natuurlijk, dus broek het. Ja, maar bist jou, want die ouders die krijgen dan 18 miljoen, maar bist jou ook miljonair? Ja, die hadden dus al hier, wie ben mij fjouwer bij hen uiteindelijk. Ja, ben wel hier miljonair. Ja, maar al in een beetje krijgen. Ja. Ja, als je de ouders die kan wel op een cent zetten, maar daar komt ook niks mee. Nee. Nou, maar daar heeft dus die zelf leerd toen in die documentaire. Daar zullen we het aanstaan nog even doen. Maar zullen we eerst even waarom nou? Ja, nou dat moment dat hele dorp op een kop die maar eigenlijk heel Nederland, hè? Ja, inderdaad. We hebben het voor die even op een ritje zetten. Ik ben benieuwd. Nou, hoe spannend is dit? Oh, dit is heel spannend. Ja, dit is heel spannend. Ja, tuurlijk. Ja, Ben No en Oorloer is bekend. Ja, zeker. Ja. We terecht op het bedrag van... Wanneer kwam je hem erachter dat je iemand won hier? Die zoon en schoonzoon. Dat de pascode gewoon 92, maar 40 net. Ach ja, dan valt er wat in. Maar ik had net droomd dat de hoofdprijs. Echt net. Ja, flits. En dan is het niet hier voorbij. Maar kist dit gevoel nog een beetje bij jezelf oproppen? Wat er toen ik gebeurde? zal die zeggen, dit valt er elke dag nog. Uiteindelijk, ja. Maar hoe dan? Op wat voor wijze? Nou ja, dat het nog steeds onwerkelijk is. Ja... Af onwerkelijk, ja, je begint dan wel wat denken te investeren en te doen en dan begin je wel te realiseren van zo, wat hebben we hier eigenlijk wat bedenkt, hè? Ja, dat wel. Ja. Is er eerst bij hem wat waarom? Ja, in zekere zin wel. Natuurlijk ben er nog altijd dingen, zoals ik al zei, mijn ouders willen niks meer doen verder. Waarom net? Ja, goed, de aandacht, joh, dat is het nadeel van als je zo'n geldbedrag wenst. Het mooiste is dat het net bekend is, want ja, meestal zie je die toch oorzongen. Ja, maar dat is onderdeel van deze prijs, daar steekt maar de kop op televisie komt. Precies. En Johanna, daar is dat, want daar bent de antropoloog van Achtergroen en journalist, maken ze documentaires, mooie reportages en daar koest bij hun binnenkomen. Wat vernuwde jij het meest, steeds maar om wat er gebeurt als je zo'n groot bedrag winnen? Nou ja, ik hier zelfs verwachtte dat ik al volle jaren een soort van transformatie van die sensoer. Van uit een gewone jongen uit de worden nooit echt een miljonair of zo. Maar in principe is het ook gewoon dezelfde persoon bleun die is gewoon dus doet ik daar voor het eerst moeite hier is maar. Dus, wat is te verwachten dan? Ja, ik hier verwachten van ja, weet ik het, al die pracht en praal. Ja, daar was nog een mooie auto voor zelfs. Oh, dan komen we aan, ze nog goed te praten, dikke Ferrari. Ja, nee, ik hier volle meer verwachten dat ze dat uitstraalt als zijnde van, nou, er is dan no haast geld en nou bist een miljonair. Maar in feite gaat het erom dat het die ek kaam is. Dat dit, ja... En hier is die prijs, daar haast ik net om vregen en daar was dan die waai in vinden. En dat vond ik vooral fascinerend om te zien. Hoe gaat dat dan? Hoe gist er mee om? Ja. Gist dan als een gek eerst al je geld uitjan of juist net? Ja, wat batten dan? Oké, nou Johan, want in die documentaire volgt ook nog een orenvrouw in, die wat een liedse bedrag woont heeft, maar heel ziek is. Dat ik me aansteken wel even nog maar even naar Jim. Je bent natuurlijk, je bent de grote winnaars. En als je dan zeggen naar de vraag, wist nog gelukkiger van geld? Wat kist er dan nou op zee nou hier? Nou, wat ik zei, dat zei ik iedere keer. En dat komt waarschijnlijk in die documentaire ook nog wel weer voor. Want dat is wat me eigenlijk voor op de punt van mijn tonghalheid, zeg maar. Je wordt er wel gelukkig van. Maar wist, zodra je die gewoon goed redden kist, dan ben je al gelukkig. Zo, ik weer daarvoor al gelukkig, wist. Uiteindelijk, ja, de meesten om die heen, die meidje die gelukkig. En ben je die verloren, die meesten om die heen? Nou ja, verhoren. Er zijn wel mensen die zo hoors naar die.
maar ja, die zegt daar zondags die wordt van al ik het zou zeggen. Ja. En ja goed, maar Sabisa de familie, dat is wat Ingel ook maakt. Okay. Ja, nou dat is mooi. Dat wist ook heel gelukkig van dikke auto's. Heeft een Jelly, nou net sparren, maar aan het ziekje was dan een Ferrari. Ja. En ja, dan is hij er. Ja, dan maak je er natuurlijk even zien hoe die eruit ziet. Dit is de Ferrari van Johan de Haan. Een miljonair, dat is wat ik word, ik kom van ver. Op een dag dan word ik miljonair. Op een dag dan word ik miljonair. Op een dag dan word ik miljonair. Echt heel boeiend mij. Ja, zeker weten. Dit is meer dan een droom eigenlijk, ja. Zie maar in een kleppen tegen. Gaan we net z'n allen waaien om de heren. Ja, er komt nog wel een leven over zelfs. Nou ja, als gas jou dan zeker, zeer zeker, ja. Alleen nog hier nog wat kouder, dus dan moet er een warm worden. Dat is dan normaal weer. Gaat raar, hè? Ja, dit gaat raar, maar je hebt ook nog een reden, was toch? Voor de... Ja, we gaan een mooi stukje in. Ja, dat houdt iemand in? Nou, dat zul ik maar net te follow zeggen. Nee, maar dat weer hartstikke leuk, omdat ze mooi te mooi zijn. Maar ja, dat is een bepaald onderdeel ervan. Maar dat liet nog net zien hoe het Johan echt is en wat ik nog meer van hem zoon has is. Maar je zus wel echt, je mooi zus wel, dat is dan yield hast zelfs. Ja, dan ken dit. Wat kost een auto? Nou, rond de 2 ton. 2 ton? Ja. Holy moly. Ja, ik ga het net lezen. Nee. Maar dat kind dan. Ik begreep echt van die ouders, die willen dus net in de media. Ze ben ik verhuizen, want ze in Lietsuske. Eigenlijk net bekend worden werd ze wel niet. Hè? Want het komt ook een heel soort op je ark. Heeft een soort les van stress en zo? Ja, maar vooral mijn membo. Ja, ik denk een jaar hierheen, zo maar dat zien. We zijn bijna niet verder. Dus ja, toen werd het gewoon heel hectisch. Hè? De verhuizing en zo. Ja, goed. Wat op je oor komt van mensen die niet van alles van je willen en zo? Ik. Nog steeds wel. Wat krijg je dan? Ja, onder andere dat ze wel zijn of bedelbrieven. Ja, die hebben ik gewoon. Nou, voor de tweede dag al. Hè. Dan komen de tekeningetjes binnen van bijen. En er staat een rekening noem maar op. En die willen dan wel een bolderkaart of weet ik veel. Zulke gekke dingen. En heem dat wat maar die? Nee, dat is alweer de heenwerkend bedrijf voor, zeg maar. Ja, goed. We hadden het wel zelf een grote dingen gemaakt, maar ja, dat schouw je gewoon aan de kant en maar je moet er nog in zien. Ja. Maar die stress bij die ouders, is dat dan voort? Kun je zijn organisatie? Ja, ik moet zeggen, de rust keert aardig weer, om het zo maar te zeggen. Uiteindelijk, ja, ze gaan een heel mooi plak. Echt onvoorstelbaar dat het alleen nog mij, op deze leeftijd, denk ik, nou, dit is fantastisch. Ja. Dit kan net mooier. Nee, nou, ik zeg het ook onder. Ik geloof echt dat je heel gelukkig wordt van 1 miljoen. Ik denk dat ik maar eens een keer mooi door. Ja. Of net, Timo? Ja. Wat is die lotting? Maar toch even, want er zit bij een ziektocht in. Ja. Esther Foen was tochtest. Nou, ik ga net echt per se nog iets specifieks op ziek was, maar ik wil graag weten van wat doet het mooie dorp als een safvolle yield der te lonen komt. Want het gaat net alleen nog om, nou ja, Johan als miljonair, maar ook om dat hele dorp. Want dat hele dorp had gewoon 53 miljoen had dat kregen. Dus ja, wat doet dat mooi? Hoe gaan de mensen daarmee om? Is er een verschil in... En is dat zo? Nou, ik moet eerlijk bekennen, ik hier verwachtte dat er wel wat te zien weer, maar het is al gewoon heel ja, soort van normaal bleun. Zoals die yield winst, of daar hast een heel soort yield of spadden of iets, dan kepen ze misschien naar je keuken of badkamer, maar er zullen een heel soort mensen zullen dat onder boetenkant net zo. Het is net dat er nou een heel soort nieuwe auto's echt terug eerst maar rijden van stinkst zo. Die mensen die hebben een heel soort yield. Maar ik bespeur in de eerste weken wie het wel heel druk en bijzonder en een chaos en bizar en dat soort zaken. Maar op een gegeven moment dan appt dat vod. En dan binnen wij vol meer dwanen mooi, oh, de zesde man. En dan, ja, precies, dan loopt het er net meer samen. Nee, ze binnen de denk ik, had ik, nou ja, wat de meesten mij verteld, binnen ze echt wel een beetje kleermooi het feit dat het altijd, nou ja, vanuit uw ambitie gaat over Jestemar en de Yieldprijs.
zij binnen gewoon Jester, maar daar komt het op del. Maar ja, nou een heel soort meisjes mooi yield. Die En wat meer romte. En ik nog een mooi verhaal, we kunnen het nou net behandelen, maar die haatpersoon ziek of minder gezondheid wint €50.000 en die heeft een heel hoog gevoel hè, als Johan. Nou ja, dan just dat yield net per se die echt gelukkig moordje kind als het ziek is biegelijks. Ja. Want ik is net, in haar geval naar je long van keepje. Dus dat leert wel weer zien hoe. Dit is ze? Ja, dit is Hendrike Atsma. Een hele leuke vrouw en ze had een mooi bedrag gewoon en daar dat ze alle leuke dingen mooi om haar leven op die manier. Wat van 18 miljoen naar 50.000. Nog één laatste vraag die ik wil weten. Hoeveel lotten heeft nou? Nog steeds hetzelfde. En dat winnen? 2. 2 maar? Ja, mijn ouders dan. Ik dat heeft nog steeds net? Ja, ik ben het niet van dit soort... nee, ik ben het van de kakkerij. Doe niet. En dan mag zeggen wat ik wil zeggen, het is wel een fantastische loterij. Want we hadden in Carré geweest. En daar gingen dus de helft van die loten die wordt al hier verdeeld onder goede doelen. Ja, dat vond ik heel bijzonder om te zien. Wat een fantastische ontwikkeling had die daarvan maken. Ja. Nou, mooi. Ja, want wij gaan naast nog een roentje, denk ik, in de Ferrari. Had je ook trouwens wel een lot dan? Nee, doe ik net op. net is want je vind het is persoonlijk, maar het zit een soort van chantage Merlin. Als stoot net dorst en die buren wil, daar heb ik mijn hekel om. Dus ik wil even niet in staatsloterij. Dat maakt het niet uit. Ik ben ook gelukkig. De Friesland Doc, hoe de miljonairs in Jestema, die wordt dus uitgestuurd op sneun 15 december op NPO 2 en 9 bij u op de omroep en dan komt hij een paar keer daarvoor. Dank u wel, jongens.